De Inspectiedienst van Leefmilieu Brussel werkt samen met u aan een beter leefmilieu. De economische activiteit in het Brussels hoofdstedelijk gewest is dynamisch en evolueert voortdurend. Dit heeft een grote invloed op onze leefomgeving. De Inspectiedienst controleert en grijpt in waar nodig om een gezonde leefomgeving te garanderen. Zijn missie? Bevorderen en handhaven van milieuwetgeving. De inspecteurs onderzoeken en controleren in samenwerking met de politie en de gemeente aan de hand van een preventief inspectieprogramma. Inspecteurs kunnen ook ingrijpen na meldingen van verontreiniging of overlast. Ze gaan na of iedere burger of professional zijn of haar verplichtingen nakomt. Controles worden uitgevoerd volgens het inspectiewetboek dat de milieuregels van het Brussels gewest bevat. Neem bijvoorbeeld een bedrijf dat zich in het Brussels gewest bevestigt en een nieuwe site bouwt. Een inspecteur kan controleren of het bedrijf zijn milieuvergunning naleeft. Bevindt het bedrijf zich nabij een groene ruimte? Dan ziet de inspecteur erop toe dat de nodige maatregelen worden genomen om de milieurisico's voor de waterlopen en de biodiversiteit te verminderen. Naar gelang de ernst van de overtreding kan de inspecteur preventieve of herstelmaatregelen opleggen. Daarbij kan hij of zij ook een procesverbaal opstellen dat wordt bezorgd aan het parket van Brussel. In het geval van herhaalde of ernstige overtredingen kunnen de inspecteurs ook het bevel geven tot gehele of gedeeltelijke stopzetting van de activiteiten. Deze dagelijkse taken beschermen het milieu, de gezondheid en de levenskwaliteit van de Brusselaars. Voor meer informatie over de acties van de Inspectiedienst en uw verplichtingen in het Brussels hoofdstedelijk gewest, ga naar leefmilieu.brussels/inspectie. Leefmilieu Brussel.